Zo'n 20 bouwondernemers uit Noord-Nederland wienen van een mooie snitskaam als startpunt van een protestkaravaan bij de verskate politici deel. Terug de crisis rijdt je hield meer bedrijven in sfeer waar en maakt een faillissement onvregen. Maar de verkiezingsvaart door wordt politiek Den Haag nogal vregen om maatregels. Per maand gaan er ongeveer 100 bouwbedrijven failliet. Dus het is in de bouw geen 5 voor 12 op dit moment om actie te voeren. Nee, het is 5 over 12. De ondernemers willen nou dat Den Haag zo gauw mogelijk actie onderneemt. Net alleen nog maar de BTW in de bouw omleeg. Ook de pensioenfondsen en de woningbouwcoöperaties moeten omzet worden tot meer investerings in de nijbouw. Die branche leidt nou, ook in het noorden, op zijn kont met desastreuze gevolgen. Wij waren in 2018 met 44 mensen aan het werk en we werken nu momenteel maar met 10 man. Dus dat is ook nog eens wat flexibel dat het mij minder is. Dus dat is een gigantische backsetting, ja. De nijbouw leidt al je stil. En de verkoop van hoeden met neerrijden dag op maat en alles, dat wil net. Nee, ze vertellen het maar uit, ze stellen het maar uit. En omdat de banken die zitten al met alles, hoe mag ik zeggen. Er moet wat noorden wat gebeuren. Er moet noorden wat gebeuren, de economie met los. Als eerste politicus gaat Partij van de Arbeidkamerlid Jacques Monash met de bouwondernemers in discussie. Hij vindt ook dat de woningbouwcoöperaties haar financiële reserves aanspreken moeten om de bouw weer op gang te brengen. En zal dat boodschap meenemen naar Den Haag. Absoluut. Ik bedoel, wij proberen als Partij van de Arbeid echt die corporaties ook aan te jagen. Als er zoveel geld in kas ligt, moet er geïnvesteerd gaan worden. En die corporaties zijn wat mij betreft veel te veel bezig met allerlei dure projecten. Terwijl ze echt moeten investeren in sociale woningbouw. Daar is heel veel vraag naar. Ook in Friesland, in Sneek, in Leeuwarden. Er zijn gewoon allemaal wachtlijsten. Ga nou aan de gang, ga bouwen in plaats van op de kas zitten. De woningbouwcoöperaties in Friesland kunnen hier nog geen reactie aan.